Hola. Hoe is het? Goed. Ja? Goed. Fijn te zien. Ja, fijn dat je nog tijd hebt. Ja, dat, zeker. Hoi. Oh ja, tuurlijk mag dat. Als het goed is. Zal ik hem maken? Ja, graag. Wil je niet Johnny erbij hebben? Het is de wereld op zijn kop, joh, dit. Doen we eerst één met jou en dan één met Johnny. Oké. Ja, die stopt. Pak ik die met Johnny. Ja. Hey, hoe zijn we? Johnny. Alright. Prachtig. Thanks. Alsjeblieft. Hey, veel succes, hè, mijn stem. Dankjewel, dank. Lijkt wel gescript, dit. Ja, we betalen ons helemaal blauw aan dit soort figuranten die dan langskomen. Ja, het is zo mooi. Zoveel mensen die je tegenkomt, ik ga stemmen of ik weet het nog niet, maar je hebt me wel aan het denken gezet. Ja. Goed dat je tijd hebt gemaakt. Nou, dit wilde ik niet laten schieten. Nee. Om eerlijk te zijn, voordat ik jou kende, dacht ik gewoon, je bent iemand... hoe zeg je dat? Je hebt het goed voor elkaar, je maakt televisieprogramma's. Je bent gewoon even plat gezegd, gewoon snelle tv-presentator. Ja. Ik vertel wel eens wat jij doet. Ja. In een mooi rijtje, dan zeg ik van, ja, er gebeurt zoveel moois in de samenleving. Ja. En dan zegt Johnny de Mol, Johnny de Mol, die maakt toch televisieprogramma's? Ja. Mensen weten dat niet. Dat ik bijvoorbeeld afgelopen 2 jaar 50% van mijn tijd in Lesbos ben geweest. Daar heb ik 2 jaar geleden niet heel veel over gepraat. Omdat ik ten eerste toen nog heel emotioneel erover was. Waarschijnlijk veel te ongenuanceerd was geweest. En ook wel heb geleerd met mijn programma's, maar ook via mijn gewoon van huis uit meegekregen, is als je iemand wil inspireren, als je iemand wil raken, dat je dat moet doen met iets vanuit je hart. Nou, dat spreekt voor zich natuurlijk. Hè? Want je vanuit je hart wat iemand bij zijn strot grijpt. Ja. Zonder belerende vinger. Ja. Want dan haken heel veel mensen toch af. Ja. En wat ik zeg, het is heel moeilijk om als je het over vluchtelingen hebt, om dat met een knipoog te doen. Maar ik vertel altijd een verhaal wat ik nooit meer zal vergeten. Dat was 1 januari vorig jaar. We stonden dan de vluchtelingen op te wachten. Maar het was 1 januari, dus we hadden bij de plaatselijke disco de DJ-boot eruit getrokken. We hadden een vuurkolf gemaakt, we hadden wat drankjes gehaald. En we stonden daar met muziek de bootjes... Op het strand. Op het strand. S'avonds laat de bootjes op te wachten. En er kwam een bootje aan. En ik was net aan het DJ. Volgens mij had ik Justin Bieber opstaan. Nee, ik had Justin Bieber opstaan. En we halen die mensen uit de boot. Iedereen veilig, gelukkig. En we staan met ze op het strand. En Ahmed, ik zal het nooit vergeten, hij zegt... Are you gonna play Justin Bieber all night? Because then I'm going back to the war. Als ik dat verhaal vertel aan mensen... Ja. Dan heb je gelijk zoiets van... Oh, luisteren ook naar muziek. Vinden Justin Bieber ook slecht. Ja. Hebben ook humor. Dan is er wel een soort ijs gebroken. En ik denk dat dat de manier is. Maar waarom ben je dit... Ja. Ik durf nu niet te bekennen dat ik vanochtend naar Justin Bieber heb geluisterd. Nu je dit zo zegt. Ja. Maar waarom ben je dat 2 jaar geleden überhaupt gaan doen? Waar komt dat vandaan? Ik denk dat ik uit een hele gelukkige familie kom. Meerdere omstandigheden. Nooit wat te klagen gehad. Mijn bedje stond echt op de goede plek. Maar ik heb een moeder die ontzettend begaan is met de medemens. Ook alweer... vanaf haar vader doorgekregen. En nog steeds vandaag de dag, wat Willeke treedt... 80% van de optredens doet ze in verzorgingstehuizen... mensen met een beperking, voor de ouderen. Dus dat heb ik als kind al meegekregen. Maar het is niet vanzelfsprekend dat je dat dan meeneemt. Toch? Waar is dat? Ja, ik denk dat iets doen voor een ander... Ja. Iets geven aan een ander, daar kan niks tegenop. Daar kan gewoon niks tegenop. En ik ben in de gelukkige omstandigheid om naar Lesbos te gaan. Ja. Om daar een tent te komen kopen van een failliete Circus Rens. En daar neer te zetten en vrienden te mobiliseren om dat te doen. Wij hebben ook vanaf het begin gezegd... een simpele like op Facebook is ook al helpen. Je oude trui inleveren, je oude speelgoedtrein is ook helpen. Ik snap dat niet iedereen naar Lesbos kan. Maar dat is wel iets waarvan ik vond... de grootste vluchtelingencrisis sinds de Tweede Wereldoorlog. Als ik straks kinderen heb en die vragen... wat heb jij toen gedaan, pap? Dan kan ik wel zeggen dat ik wel wat gedaan heb. Ja. Als je ik heb 2 kinderen en ik denk er wel eens over na... van wat heb jij gedaan? Ik vind dat heel moeilijk te beantwoorden voor ze. Omdat je, wat ik ze dan zou moeten zeggen... wat jij doet trouwens... je doet eigenlijk het omgekeerde van wat politici doen. Namelijk politici, zoals ik, we praten er eerst over... en dan proberen we iets voor elkaar te krijgen. Maar je hebt eerst iets voor elkaar proberen te krijgen... en dan ga je erover praten. Dat is eigenlijk een prima volgorde. Ja. Probeer als politicus, heb ik geprobeerd het debat in Nederland te kantelen... van jongens, laten we het zijn mensen. Het is geen vee waar we het over hebben of hele massa's. Maar toch voelt het als een voortdurend tekortkomen, merk ik bij mezelf. Wat heb je nou gedaan? Wat is nou mijn antwoord? Ja, ik heb geprobeerd om
een kabinet de andere kant op te krijgen. De toon te verzachten. Ja, niet heel, ja, een beetje gelukt. Ja. Een beetje, maar... Maar toen ik voor het eerst terugkwam uit Lesbos... wilde ik mijn RTL4-contract echt in de prullenbak gooien. Maar later ook, toen de woede wat was gezakt... ook bedacht van, ja, maar ik kan wel veel meer doen... en veel meer mensen bereiken, ook door te blijven doen wat ik doe. Dus het kan en-en. Maar als wij hier net op straat lopen... en dan komt, was volgens mij een Marokkaanse jongen... Ja. En die komt naar je toe en die zegt, bedankt voor alles. Ja. En ik ga op jou stemmen. Ik bedoel, dat eerste woordje bedankt voor alles... Dat, daar heb jij wel voor gezorgd. Dus dat kan je wel tegen je kids laten zeggen. Ja, dat, ja. Maar desalniettemin, weet je, er zijn nog ik ben ook in Griekenland geweest. Als je ziet hoe mensen, in wat voor omstandigheden mensen daar leven... en dat de politiek er niet in is geslaagd... om die mensen hier een onderkomen te bieden... terwijl asielzoekerscentra worden gesloten... ik weet dat het niet mijn schuld is... maar toch schaam ik me er echt de oren van mijn kop af. Ja. Als je, dat, is gewoon, dat hebben we dus niet voor elkaar gekregen. Nee, dat had ook heel anders kunnen gaan. Nee, dat blijft een heel, heel gevoelig onderwerp. Ook, dat zei al eerder in het gesprek... Ja. Mensen hier zijn boos. Hè? Je woont ergens in een klein mooi dorp... en je hebt al 10 jaar je buurman, je beste vriend... Ja. Die werkt bij de V&D. V&D gaat failliet... Die man moet zijn huis uit. En een week later komt Ahmed met zijn gezin erin. Ik snap dat je boos bent. Ja. Snap ik echt. Ja. Dat het niet eerlijk is. Het is nog terecht. En het is niet eerlijk, precies. Maar kanaliseer je woede. Ja. En richt je woede tot diegenen die daarover gaan. Ja. En niet op die arme Ahmed met zijn gezin. Dat is ook niet eerlijk. Ja. Of als er, zoals in was het Julianendorp? Of, Oranje. Ik weet niet wat er is gezegd, maar er komen 100 vluchtelingen in het AZC. En dan blijkt op zo'n meeting s'avonds, nee, het zijn er 800. Ja. Zou ik ook pisseling worden. Ja. Dus er moet ook wel begrip voor getoond worden... voor hè, die mensen die ook maar weg worden gezet als tokkies. Ja. Waarom ze zo boos zijn, ook begrijpelijk. Ja. Maar dan begint toch eerst wel een gesprek en een kop koffie. Ja. In plaats van die baksteen. Precies, kop koffie en broodje. Ja. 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 Nou ja, dat is wel een van de... Voor mij is... we hebben het ook wel eens... Net zei je... Hoe leg ik aan mijn VVD-vrienden uit wat jullie doen? Ja. En we zitten op de Zuidas... En er is heel veel wat mij, hoe zeg je dat? Wat afstand creëert tussen mij en de jongens en meisjes die hier werken. Zal ik maar zeggen. Of de mannen en vrouwen die hier werken. Maar op één punt zijn we het heel vaak eens. Namelijk dat we geloven in een wereld waarin we voor elkaar zorgen. Je gelooft in de Europese Unie en dat vluchtelingen welkom zijn. Maar je ziet dat steeds meer mensen zich terugtrekken achter de dijk. En dat heeft alles te maken, denk ik, met dat welvaart in Nederland niet goed verdeeld is. En dat er te veel armoede is. Ja. En dat ik daarom denk dat we het een beetje eerlijker moeten verdelen. Dus als je het heel goed hebt, dat je gewoon wat minder erop vooruit gaat... of misschien wel wat meer belasting moet betalen. Maar dat is nu al zo, hè? Ja, zeker, dat is zo. Maar... Dat is... Ja, maar? Nee, dat is nu al zo. Als je nu gewoon boven modaal verdient... Mm-hmm. Dan lever je al meer dan de helft, lever je al in. Over alles wat... Nou, kijk, als je... Dat is niet helemaal waar. Okay. Kijk, het hangt er maar af, wat is modaal? Wat is een modaal inkomen, zeg je? Ja. Kijk, dat is 35.000 euro. En in Nederland betaal je inderdaad 52% belasting... voor iedere euro die je verdient boven de 55.000. Maar weet je hoeveel mensen er onder de anderhalf keer modaal zitten? Dat gaat over 70% van de mensen. Dus er zijn maar heel weinig mensen die daar uiteindelijk boven zitten. En als ik het heb over eerlijk betaald... gaat het niet alleen over individuen, maar ook over grote bedrijven... die amper belasting betalen. Dus ja, het is, je hebt helemaal gelijk... Als je veel geld hebt in dit land, dan betaal je al flink belasting. Ja. Maar als je ziet dat sommige mensen niet rond kunnen komen... en niet omdat ze niet werken, maar gewoon omdat dat hun inkomens echt te laag zijn. Ja. Als je ziet wat voor effect dat heeft in hoe mensen kijken naar vluchtelingen... of hoe ze zich mensen wel of niet welkom heten... of praten over de islam of moslims... Ja. Dan hebben we er een gezamenlijk belang bij om het misschien ietsjes anders te verdelen. Ja. Op wie kan jij terugvallen? Zo, je hebt nu hele drukke tijden, hele drukke dagen. Er komt vast wel eens een keer iets voorbij dat je denkt... ik weet het gewoon even niet. Een paar mensen. Dus allereerst mijn vrouw. Dat is Jolijn. Die is zo fucking down to earth. Dat is gewoon soms een beetje beangstigend. Ja. Die maakt zich echt nergens zorgen over, lijkt wel. Dat is heel relaxed. Het lijkt me wel lekker ook in deze dagen dan. Dat is heel fijn. Dan ben ik tot 10:30 zijn we aan het overleg van, goh, wat betekent dat? En dan kom ik thuis en dan wil ik daarover praten. En dan luistert ze wel, maar ondertussen is ze nog van alles aan het doen. En dan zijn de flesjes eigenlijk al gemaakt. Zo echt, of zo'n... Dat is heel fijn. Ja. Ik heb een...
Ik heb goede vriendinnen die ik dan bel als er iets is. Grappig dat je zegt vriendinnen en niet vrienden. Ja, dat zijn toch twee vrouwen. Ja. Ja, ik heb ook goede vrienden die ik bel, maar deze twee heb ik het laatst gebeld. Ja. Mijn familie, mijn moeder, mijn neef. Ik had altijd opa, waar ik veel mee belde. Maar die is er nog steeds. Alleen neemt de telefoon niet meer op. Nee. Femke kan ik terecht. Als ik echt met iets zit. Femke Halsema. Die heeft jou natuurlijk. Wat is het nu? Een jaar zeven jaar geleden. Zeven jaar geleden een beetje naar voren geschoven. Ja. Hey jongens, dit is hem. Dit is hem. En tegelijkertijd pak je tijd. Rust. Ontwikkel jezelf. Femke heb ik heel veel aan te danken. Femke heeft mij in 2010 naar de Kamer gehaald. Ja. Ik was toen 24. Dat is op zich best wel een risico om dat aan te gaan met iemand. En zij heeft mij heel erg behoed in het begin. Dus er waren allerlei televisieprogramma's die dan vroegen, wil je langskomen? En dan zei Femke, nee, gaan we niet doen. En dan dacht ik altijd, ja, maar hoezo? Ik wil zo graag. Ja. Nee, gaan we niet doen. Rustig maar. En pas na twee jaar had ik mijn eerste televisieoptreden, zou ik maar zeggen. Blij achteraf? Dat je... Ontzettend blij. Ja. Ontzettend blij. Ze zei, Jesse, het is een beetje vergelijkbaar met dat jij eerst twee jaar dingen bent gaan doen en daarna pas erover bent gaan vertellen. Op Lesbos. Ja. Ik heb, ze zei, je moet dossiers vreten. Je moet de inhoud kennen. Dus ik kreeg sociale zaken en onderwijs. Twee enorme portefeuilles. Goed voor 100 miljard ongeveer aan wat de overheid uitgeeft. Dat is bijna de helft van de rijksbegroting. En ze zei, je moet dit snappen. Ga maar debatten doen. Dus ik heb echt zo ontzettend veel debatten gedaan. Ja. En dat ben ik eigenlijk blijven doen 5 jaar voordat ik nu doe ik een stuk minder debatten als fractievoorzitter. Maar ik heb alles gedaan. Ik heb onderwijs gedaan. Ik heb een korte periode zorg gedaan, sociale zaken gedaan, Europese zaken, financiën, landbouw, natuur, visserij. Nou, de hele Santa Macraam. Heeft ze je laten... En daar heeft zij, is zij ons echt heel belangrijk in geweest. Die combinatie van vertrouwen en aan de andere kant rustig ontwikkelen, je eigen tempo pakken, je mag fouten maken. Die veilige sfeer, dat heb ik echt al. Wat voor fouten heb je gemaakt? De grootste van waar ik me echt voor schaam, politiek gezien, ja. Is dat ik toen ik mijn eerste 2 jaar in de Kamer, toen was er gedoe over het WK-bid. En toen belde een journalist me op. Die zei, ik moet nog een quoteje hebben. Ik zei, maar ik heb de brief nog niet gelezen. En ja, maar als je dit en dit zegt, dan is mijn item rond. Toen zei ik, dat is goed. Dat doe ik wel. Ja. En daar heb ik zoveel spijt van. Ja. Dat doe ik dus gewoon. Dat doe ik gewoon. Dat doe ik niet meer. Nee. Ik moet het... hoe zeg je? Nee, ik moet het in ieder geval zelf hebben gelezen. Ja. En weten waar het over gaat. Of... Dus dat was echt wel iets waar ik me voor schaamde. Dan ga je gewoon mee in de, de nieuwsindustrie. Dus dat doe ik niet meer. Maar ik ben gewoon genaaid eigenlijk. Nou, ik had gelijk. Op zich wat ik zei was goed. Ja. Maar het is niet zoals politiek hoort te zijn. Ik ben geen spreekpop. Ik vertel wat ik wil vertellen. Niet wat een journalist bijvoorbeeld wil horen. Er zijn nu verkiezingen. Ja. De partijen gaan straks weer 4 jaar regeren. Ja. En dan moet er in een korte tijd weer van alles gebeuren. Dat is in mijn ogen het enige manco aan de democratie. Dat het niet heel erg lange termijn is allemaal. Ja. Aan de andere kant, Donald Trump in het wit. Ik mag hopen dat het niet te lang duurt. Dus het is heel fijn dat we weten, er komen verkiezingen aan. Ja. En toen de PVV aan de macht was in Nederland, dacht ik ook, wauw. Iedere keer als je zelf aan de knoppen kan zitten, denk je, dit kan niet lang genoeg duren. Ja. Dus het hele idee van democratie, dat daar regelmatig verkiezingen zijn, dat is een soort van noodstop of een verzekering dat ook als dat slecht beleid ook niet te lang kan duren. Ja. Ja. Maar er zijn wel een paar dingen waar je dat wel moet doorbreken. Bijvoorbeeld op het gebied van klimaatbeleid. Waarom we op klimaat te weinig hebben gedaan is omdat er iedere keer een nieuw kabinet en het beleid verandert. Daarom vind ik dat er een klimaatwet moet komen. Die verplicht namelijk kabinetten om voor 5 jaar vast te leggen wat je gaat doen. En dat zorgt wel echt voor zekerheid. Dus ik denk dat je op meerdere gebieden wel kan zeggen, ja, een kabinet moet gewoon een paar jaar vooruit werken. En daarmee kan je wel iets meer zekerheid geven aan mensen en kan er ook echt iets veranderen. En dat je doelstellingen in de wet vastlegt. We zeggen gewoon in 2050 hebben we gewoon geen CO2-uitstoot meer. Punt. Maar dan gaan we eerst voor het hoogst haalbare. Precies. Toch? Zeker. Absoluut. En dan zorgen dat en de kinderen en de kleinkinderen... Dat je ze genoeg te vertellen hebt. Ja. En dat je wel degelijk het een en ander teweeg hebt gebracht. En misschien zelfs wel veranderd hebt. Ja. Ja, want je zei in het begin even... Als mijn kinderen straks groter zijn, wat kan ik ze dan zeggen? Nou,
Dus ik vind nu al best wel wat. Jij nog niet. Jij vindt het nog niet genoeg dus. Nee, nog lang niet. Nee. Kijk, wat zou je ze... Oké, je zoon is straks 18. Ja. Pap, wat heb je nou bereikt? Pap, waarom was je er nooit, zeg maar, wat ik dan zou willen zeggen? Ja. wat ik zou willen kunnen zeggen is, weet je, zoon, we zaten op een echt een cruciaal moment in de geschiedenis, waarin het leek alsof allerlei mensen met hele enge ideeën het in de hele wereld aan de macht zouden krijgen. En waarbij er plotseling grote verschillen werden gezocht tussen mensen op basis van geloof en huidskleur en religie. En wij zijn erin geslaagd dat we gewoon weer met elkaar zijn blijven praten. En naar elkaar zijn blijven luisteren. En dat we de samenleving, of een samenleving gebouwd waarin iedereen zijn plek heeft. Als ik hem dat kan vertellen, dan ben ik heel blij. Ja. Dan zegt hij, pap, dan begrijp ik waarom je er misschien niet altijd was. Dan hoop ik dat hij dat zegt. En ja. als hij het niet zegt, dan zou ik dat ook begrijpen. Maar dan is het voor een goede zaak geweest. Ja. Vind ik een mooie afsluiter. Ja. Toch? Dat is. Ja. Op zijn Brabants, dat is. Op zijn Brabants, dat is. Oh ja, oude Brabo, ja. Dank. Dat vergeet ik dan af en toe wel weer. Ja, ja. Ik het niet hoor. Nee. Nog één kort vraag. Of we nou zo willen kijken in de partijen dingen. Ja? Er staat nu dat, zeg maar, dat als je iets erft... Ja. Dat het nog zwaarder wordt belast. Dat is voor mij niet zo gunstig. Is niet zo... Dat gaan we regelen. Ik maak gewoon een uitzonderingsclausule voor... Ja, ja, want die man heeft zo hard gewerkt. En daar heeft hij al, ik weet niet hoeveel belasting over betaald. Ja. Dan wordt dat nog een keer belast. Ja, klopt, ja. Okay. En een beetje zwaar. Niet heel veel, een klein beetje zwaar. We gaan wel iets heel leuks doen ermee. een klein beetje zwaarder. En we zorgen ervoor dat het iets eerlijker wordt. Ja. Maar ik zal kijken wat ik voor je kan betekenen. Maar kom ik niks te kort hoor. Dus,